en hier te horen stellen. En zouden jullie naar ons willen luisteren en daarna willen raden welk liedje het is? Ja. Okay. Take it away. Het waren nog geintjes. Oké. Dat was echt super erg. Dat was echt geweldig. Welke was het? Nou, Evie is het. Nee, ik herken het, maar het is, ik weet wel dat het niet. Zij reclame. Ja, maar als ik dit doe. Als je dit doet. Ja!